Ja, ik ben hier bij de Oranjerie in Remun. En de Philharmonie van Maasniel die is hier aan het vergaderen, als het goed is, over een project. Laten we gewoon kijken. Eens kijken hoe ze zien. Even kijken. Nou, ik zie er allemaal al lu. Even kijken of die... Zit jij van de Philharmonie van Maasniel? Nee, niet? Oké. Zit jij van de Philharmonie van Maasniel toevallig? Nee. Nee. Oké. Dan zien ze. Goedenavond. Is maar goed dat je gereserveerd hebt, die dingen, of niet? Alles goed? Ja, zeker. Blijf vooral zitten. Hoi. Ja, hoi. Hoi, hallo. Ja, vertel, wat zit je aan het doen hier vanavond? Op zo'n gewin door de weekse avond zit je hier in een heel drukke Oranjerie. Ja, kijk, dat is het lot van bestuurders van een harmonie. Voor zijn dingen aan het organiseren, voor zijn een concert op punt aan het zetten met de Philharmonie Maasniel in samenwerking met Veldeke Remun. Ja. En dat betekent dat je dus hier, want is dit dan de projectgroep of wie heet jij samen? Ja, inderdaad, dit is een deel van de projectgroep moet ik zeggen. Er is heel veel te doen, er zijn ook best veel mensen bij betrokken. Maar dit zijn zeg maar eens even de kern, de punten die we voor vandaag moeten bespreken, in ieder geval samen kunnen bespreken. En wat voor puntje zit je dan vandaag, heb je op de agenda staan die in ieder geval voor dat het zo wie is geregeld moeten zijn? Nou ja, waar je een heel belangrijk punt af te toepen over wie voor de bühne eigenlijk gewoon inrichten. We hebben een bepaald concept in gedachten van beeld en geluid. Dus dat een concert, eigenlijk een documentaire concert. En verstuit op allerlei technische mogelijkheden van wat wel en niet kost. En ja, dat kun je wel met elkaar mailen en appen en uiteindelijk weet niet meer precies wat de bedoeling is. Maar we hebben nu net, zijn we eigenlijk al bijna de route over dat puntje wie we dat gewoon aanvliegen. We willen voor, wat voor geluid willen we hebben, wie willen voor het beeld op de bühne zetten, dat soort dingen. Maar zo'n projectgroep is dus tijdelijk? Ja. En dat betekent, wie vaak kom je dan bijeen voor dit project? Ja, dat verschilt. Dus, het begint al een jaar van tevoren en dan hoeft ze niet iedere maand bijeen te komen. Dan is het vooral nog een conceptvorming, dus ook de mensen bijeen van die dat project willen trekken natuurlijk. Dat zijn dus de mensen uit de harmonie zelf, maar ook de mensen waar we met samenwerken. Ik zit eigenlijk hier bij deze club omdat het hele concert gebaseerd is op een documentaire die we gemaakt hebben over de mine van de Mijnweg. De mine van de Mijnweg moet ik zeggen. En toen had ik dan met Jos over en toen dacht ik, misschien is het wel leuk om daar een voorstelling omheen te bouwen. We hopen natuurlijk op een hele goede kaartverkoop voor dit project. Maar we zijn toch ook wel afhankelijk van de subsidies die we hebben aangevraagd. Wie is u sticht zo'n project? Nou, wat ik vooral zie is dat er gedrevenheid is. Ze zijn heel professioneel bezig. Ja, als ik al de laatste weken zijn we bezig geweest met de muziek zeg maar, voor elkaar te krijgen en ook uitgeschreven. En, ja, alles wat daarbij komt kijken, die professionaliteit die ze tentoonstellen, het enthousiasme dat ze hebben, maar ook dat zo'n project mensen weer motiveert om bij die Philharmonie actief te zijn. Ja, dat boeit me, dat vind ik schoon. Ik vind dat het echt heel goed loopt in deze groep met de organisatie ervan. Dat loopt nu al op rolletjes, want de arrangementen zijn al besteld, zijn al binnen af zelfs. De zaal is al geregeld, de documentaire is al af van Chris. Dus het loopt al heel goed. Je zit je voor je klaar. Nee, want we moeten nu gewoon beginnen met de PR-campagne om de zaal vol te krijgen. Dat was het leukste ook voor ons om te spelen in een volle zaal met 800 man. Want zoveel mensen passen hier in de zaal. Je woont allemaal in mooie huizen, je hebt waarschijnlijk ook een verenigingslokaal. Ja. Waarom dan vergaderen in het hol van de Leeuw is het niet, maar word je dadelijk wat optreden? Is dat een reden voor? Ja, zeker, want wie gezegd, die problematiek voor de verhaaien, die bühne, die passen niet alles op wat voor de proppen. En om daar zelf een beeld van te vormen, maar ze ook een beetje de geur van de locatie zelf op kunnen snoeven. En verhopen dat we door een blik op kunnen werpen. Zullen we dadelijk eens even gaan kijken of het past? Ja, volgens mij is er wel een voorstelling in. Dat maakt niet uit. Wij gaan gewoon kijken. Ja. Wat doen we dat? Is goed. Ja, prima. Dus wat houdt het project nu precies eigenlijk in? Nou, het project
gaat dus eigenlijk over het mijnverleden van de Roerstreek. En dan vroeg ze af, waar hier ooit een mijn? Nee, die Waar hier ooit een mijn? Nee, die waren hier niet. Nee. En die is er ook nooit gekomen. Nee. Maar de plannen waren er wel. En men heeft heel groot gedacht in de jaren 50 om een mijn hier neer te zetten. En iedere dag hier, voor Steinrijk. Maar dat is nooit doorgegaan, want we hebben de mine gesloten. En toen zouden we eigenlijk leeg heen. En de vraag was eigenlijk van, is dat nu gaat opgeleverd? En zo ja, wat? En wat hebben we verloren? En dat verhaal vertellen we eigenlijk op een muzikale wijze, ondersteund door een documentaire over het mijnverleden op de mijnweg rondom Bremun. Zullen we eens gaan kijken of de zaal groot genoeg is? Ja, dat was goed. Ik denk dat meneer er binnen nu. Ja, maar dat is plek zat, zo te zien. Ja? Ja, zeker. Prachtige zaal. Hè. Ja, zie.